Nou, we zijn hier op Aruba om alle toekomstige studenten, dus iedereen die bijvoorbeeld volgend jaar wil gaan studeren in Nederland, om die te voorzien van informatie. Daarvoor hebben we vorige week ook voorlichtingssessies gehouden. Maar ze zijn ook op ons tijdelijke kantoor welkom als ze nog meer informatie willen hebben. En daarnaast zijn we er zeker ook voor mensen die in Nederland gestudeerd hebben en die hier terug zijn gekomen met een studielening en die dus moeten terugbetalen. Want als je een studieschuld moet terugbetalen, dan kijken we eigenlijk hoe hoog is je schuld en hoe lang mag je erover doen om deze terug te betalen. En daar komt dan een bepaald bedrag uit wat je per maand moet aflossen. Maar er zijn ook mogelijkheden om te kijken naar het inkomen. En als we kijken naar het inkomen van 2 jaar terug, dan kan het zijn dat je maandbedrag dus lager wordt. Het kan door je inkomen nooit hoger worden, maar alleen maar omlaag gaan. En als wij dus het inkomen hebben, dan kunnen we dat gaan berekenen. En daardoor betaal je misschien dus iedere maand iets minder terug dan dat het nu is. En dat zorgt er ook voor dat het bedrag beter past bij je inkomen. En dat je dus ook beter kunt terugbetalen. En daarmee kunnen we ook voorkomen dat er misschien achterstanden ontstaan. Dus dat mensen achter gaan lopen in hun betaling. Nou, we zijn sowieso te bereiken via duo.nl/Cariben. En helemaal onderaan op de site vind je ook contactinformatie. Je kunt met ons bellen. Dat is niet altijd handig met het tijdsverschil. Maar je kunt ook een videobelafspraak met ons maken of een terugbelverzoek. Uiteraard is het mogelijk om met ons te mailen. En als je ergens tegenaan loopt, een probleem of een vraag hebt, mail dan gewoon ook altijd meteen naar Duo. Maar voor nu zijn we hier ook nog op Aruba. Dus zou ik iedereen die nog vragen heeft ook willen uitnodigen om woensdag, donderdag of vrijdag nog bij ons langs te komen. Volgende week zijn we te vinden op Sint Maarten en is iedereen op Sint Maarten daar welkom om bij ons langs te komen. Daarvoor heb je ook geen afspraak nodig. We zijn daar maandag tot en met vrijdag en voor de openingstijden kun je ook weer naar duo.nl/Cariben. Wat ook heel erg belangrijk is dat iedereen hier op Aruba ook gebruik kan maken van een DigiD. Nou, heb je nog geen DigiD of werkt je DigiD niet meer, dan kun je die dus eenvoudig opnieuw aanvragen hier op Aruba door te gaan naar digid.nl/buitenland. En met je DigiD kun je dan online inloggen bij Mijn Duo en altijd je berichten gewoon online ontvangen en je gegevens wijzigen. Ook kun je ieder jaar makkelijk dan online je inkomen doorgeven. Dus dit maakt het wel echt een stuk makkelijker. En voor toekomstige studenten zou ik nog willen adviseren, en hun ouders ook, zou ik willen adviseren om ook te gaan naar de site rijksoverheid.nl/Caribische studenten. Daarop vind je een uitgebreide checklist met alles wat je moet regelen als je in Nederland gaat studeren.